Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een nieuw lesje van Juf Roos. Wat leuk dat jullie weer kijken. Vandaag gaat mijn lesje over vervoersmiddelen. Hey, Gijs is op reis. Zien jullie dat? Zullen we eens kijken welke vervoersmiddelen hij allemaal tegenkomt op zijn reis? Ik zie iets rijden met vier wielen dat jullie vast allemaal kennen. Misschien hebben jullie er vandaag wel eentje gezien. Weten jullie wat ik bedoel? Het is de auto. En ik zie nog een vervoersmiddel met wielen dat een stukje groter is. Weten jullie welke ik bedoel? Ja, de bus. De bus is een stuk groter dan de auto en er passen ook meer mensen in. Zijn jullie wel eens met de bus geweest? Leuk is dat, hè? Hey, ik zie nog een vervoersmiddel met wielen, maar dan hele speciale wielen. Weten jullie welk vervoersmiddel ik bedoel? Ja, het is de trein! De trein heeft hele speciale wielen, zodat hij over het spoor kan rijden. En er passen nog meer mensen in dan de bus. Hey, ik zie ook een vervoersmiddel op het water. Welk vervoersmiddel is dat? Ja, heel goed. Dat is de boot. De boot vaart over de golven. En soms zijn die heel hoog. Maar de boot kan daar gewoon overheen varen. Hé, en welk vervoersmiddel vliegt daar in de lucht? Ik zie Gijs zitten. Zien jullie dat ook? Weten jullie hoe dat vervoersmiddel heet? Ja, het is de helikopter. Daar ken ik ook nog een heel leuk liedje over. De helikopter heeft geen vleugels, maar wieken. En die gaan heel hard. Dan zie ik nog een heel bijzonder vervoersmiddel. Daar kun je helemaal de ruimte mee in. Weten jullie welk ik bedoel? Het is de raket. De raket kan nog hoger vliegen dan de helikopter. Helemaal omhoog de ruimte in. Juf Roos! Juf Roos, ik ben op reis geweest. Dat was zo tof. Weet je wat ik gezien heb? Nou? Een boot. Oh. Maar eigenlijk ging de boot helemaal niet zo snel. Weet je wat veel sneller ging? De auto. Wow. Maar wat nog veel sneller ging, Juf Roos, is de trein. Wauw, Gijs, de trein ging vast heel erg snel. Leuk dat jullie keken naar mijn lesje over vervoersmiddelen. Kijken jullie volgende keer weer? Dag allemaal. Tot de volgende keer. Dag. Dat was weer een mooi lesje van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag.
weet ook nog een heel leuk liedje over een bus. Zingen jullie mee? Dag mevrouw, wilt u met de bus meerijden? Graag, buschauffeur. Stapt u maar in. De wielen van de bus gaan rond en rond, rond en rond, rond en rond. De wielen van de bus gaan rond en rond, als de bus gaat rijden. De deuren van de bus gaan open en dicht, open en dicht, open en dicht. De deuren van de bus gaan open en dicht, als de bus gaat rijden. De lichten van de bus gaan aan en uit, aan en uit, aan en uit. De lichten van de bus gaan aan en uit, als de bus gaat rijden. De wissers van de bus gaan heen en weer, heen en weer, heen en weer. De wissers van de bus gaan heen en weer, als de bus gaat rijden. De buschauffeur zegt dag, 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 dag. De buschauffeur zegt dag, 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 als de bus gaat rijden. Ik ken nog een leuk liedje over een boot. Zingen jullie mee? Dag, juffrouws. Waar wilt u naartoe? Dag, kapitein. Kunnen we die kant op? Dat is naar Zuid-Laren. Kom maar aan dek, mevrouw. Er is ruimte genoeg. Berend Botje ging uitvaren met zijn scheepje naar Zuid-Laren. De weg was recht, de weg was krom. Nooit kwam Berend Botje meer om. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Waar is Berend Botje gebleven? Hij is niet hier, hij is niet daar. Hij is naar Amerika. Berend Botje ging uitvaren met zijn scheepje naar Zuid-Laren. De weg was recht, de weg was krom. Nooit kwam Berend Botje meer om. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Waar is Berend Botje gebleven? Hij is niet hier, hij is niet daar. Hij is naar Amerika. Amerika, Amerika. Eén keer in de ronde van je hop, sa, sa. Amerika, Amerika. Twee keer in de ronde van je hop, sa, sa. Drie keer in de ronde van je hop, sa, sa. Ik ken nog een leuk liedje over een trein. Zingen jullie mee? Dag, juffrouws. Wilt u met de trein mee rijden? Jazeker, conducteur. Hier heeft u mijn kaartje. Dat is helemaal in orde, mevrouw. Stapt u maar in. Op een klein stationnetje, 's morgens in de vroegte, stonden zeven wagentjes netjes op een rij. En het machinistje draaide aan het wieletje. Hakken, hakken, puf, puf, weg
Ik ken nog wel een leuk liedje over een helikopter. Zingen jullie mee? Eye of Rose. Vlieg je met me mee in mijn helikopter? Graag, piloot. Ik heb altijd al in een helikopter willen vliegen. Hey, vrouw, best wat je doen. Mijn snelle wagen tegen jouw snelle wagen. Kom maar op, coureur Gijs. Ik ken nog wel een leuk liedje over een wagen. Zingen jullie mee? 3, 2, 1. En daar gaan ze. De wedstrijd is begonnen. Rijden, rijden, rijden in een wagentje. En als je dan niet rijden wil, dan draag ik je. Rijden, rijden, rijden in een wagentje. En als je dan En hij vliegt door de bocht en juf Roos komt er maar heel kort achteraan. Je ziet direct, ze zijn aan elkaar gewaagd. Rijden, rijden, rijden in een wagentje. En als je dan niet rijden wil, dan draag ik je. Rijden, rijden, rijden in een wagentje. En als je dan niet rijden wil, dan draag ik je. Juf Roos, vliegt Gijs voorbij. We hebben nog maar één ronde te gaan. Wie gaat dit winnen? Juf Roos of Gijs? Rijden. Yes, ik heb gewonnen! Ik heb gewonnen! Ik heb gewonnen! Ik heb gewonnen! Gefeliciteerd hoor, coureur Gijs. Kijk, de Zeppelin! Gijs, je hebt de Zeppelin losgemaakt. Nu kan hij weer varen. Ik ken nog een leuk liedje over een Zeppelin. Zingen jullie mee? We voeren met een zucht, daarboven in de lucht. We zaten zo gezellig in een schuitje. Waar niemand kon ons zien, we hadden pret voor 10. Lang leven de Zeppelin. We voeren met een zucht, daarboven in de lucht. We zaten zo gezellig in een schuitje. En niemand kon ons zien, we hadden pret voor 10. Lang leven de Zeppelin. We voeren met een zucht, daarboven in de lucht. We zaten zo gezellig in een schuitje. Maar niemand kon ons zien, we hadden pret voor 10. Lang leven de Zeppelin. Boven in de lucht, we zaten.
Schuitje. En niemand kon ons zien. We hadden pret voor tien.